Een gesprek in de bakkerij. Goedemorgen. Goedemorgen, wat mag het zijn? Wat is vandaag vers? De broodjes zijn net gebakken. Heel goed. Welke broodjes raadt u aan? Die met zaden zijn vandaag erg populair. Zijn ze buiten knapperig? Ja, buiten knapperig en binnen zacht. Klinkt goed. Dan neem ik er graag 2. Graag. Wilt u de broodjes licht of donker? Liever donker. Helemaal goed. Verder nog iets? Welk brood verkoopt u vaak? Het boerenbrood wordt veel gekocht. Is dat brood ook vers? Ja, het is van vanmorgen. Perfect. Dan neem ik een half brood, Gesneden of heel? graag gesneden. In orde. Wilt u dikke of dunne plakken? Dunne plakken, alstublieft. Zeker. Wilt u nog iets zoets? Ja, misschien. Wat is vandaag lekker? De croissants zijn ook net gebakken. Zijn ze met boter? Ja, klassieke botercroissants. Dan neem ik er een croissant bij. Zal ik hem warm maken? Ja, graag. Wilt u nog een gebakje? Nee, dat is genoeg. Wilt u alles meenemen? Ja, graag. Zal ik er een zak bij doen? Ja, graag. Papier of stof? Papier is prima. Helemaal goed. Wilt u verder nog iets, bijvoorbeeld taart? Nee, dank u. Betaalt u contant of met PIN? Met pin, alstublieft. Dat is €6. Alstublieft. Dank u. Wilt u de bon? Nee, dank u. Hartelijk dank en een fijne dag. Dank u, hetzelfde. Een gesprek bij de fruitafdeling. Sorry, is dit fruit vers? Ja, het fruit is vanmorgen geleverd. Goed om te horen. Welke appels zijn zoet? Deze rode appels hier zijn zoet. Zijn ze zacht of hard? Ze zijn hard en heel knapperig. En welke zijn zuur? De groene appels zijn wat zuurder. Zijn die ook vers? Ja, alle appels zijn vers. Komen de appels uit de streek? Ja, ze komen van een boer uit de buurt. Dat vind ik fijn. Welke kleur hebben ze van binnen? Van binnen zijn ze licht en sappig. Goed, dan neem ik rode appels. Hoeveel wilt u? 4 stuks alstublieft. Zeer graag. Hoe zien de peren er vandaag uit? De peren zijn geel en al rijp. Zijn ze zacht of nog hard? Ze zijn zacht, maar niet papperig. Kun je ze meteen eten? Ja, ze zijn perfect daarvoor. Goed, dan neem ik er 2. Wilt u grote of kleine peren? Liever de middelgrote. In orde. Wilt u ook bananen? Ja, zijn ze al geel? Ja, geel met wat bruine vlekken. Zijn ze zoet? Ja, heel zoet. Dan neem ik er 3. Wilt u liever rijpe of harde bananen? Liever rijpe. Helemaal goed. Bent u ook geïnteresseerd in bessen? Ja, welke zijn vers? De aardbeien zijn vandaag erg rood. Komen ze uit de streek? Ja, ze komen van een lokale teler. Ruiken ze lekker? Ja, ze ruiken zoet. Zijn ze hard of zacht? Ze zijn zacht en rijp. Goed voor een dessert? Ja, heel goed. Perfect. Wilt u druiven? Zijn ze groen of donker? We hebben groene en donkere druiven. Welke zijn zoeter? De donkere zijn zoeter. Zijn ze pitloos? Ja, ze hebben geen pitten. Dan neem ik de donkere. Hoeveel wilt u? Een kleine tros is genoeg. Helemaal goed. Heeft u nog citrusfruit nodig? Hoe zijn de sinaasappels? Ze zijn oranje, stevig en erg sappig. Zijn ze goed voor sap? Ja, perfect daarvoor. Dan neem ik ook sinaasappels. Hoeveel? 4 stuks alstublieft. Graag. Wilt u ook citroenen? Nee, vandaag niet. Helemaal goed. Dank u voor het advies. Graag gedaan. De keuze is echt goed vandaag. Dank u, dat doet me plezier. Dan neem ik dit allemaal. Ik pak het voor u in. Hartelijk dank.
Een gesprek bij de vleestoonbank. Goedendag. Is het vlees vandaag vers? Ja, het vlees is vers geleverd. Vanmorgen? Ja, heel vroeg in de ochtend. Heel goed. Welk vlees is erg populair? De kip wordt vaak gekocht. Is de kip mager? Ja, hij is erg mager. Is hij geschikt voor de pan? Ja, zeer geschikt. Welke kleur heeft hij? Hij is licht en roze. Ruikt hij neutraal? Ja, heel vers. Heeft u ook rundvlees? Ja, hier vooraan. Welke delen heeft u vandaag? We hebben filet en heup. Is het rundvlees mals? Ja, dit stuk is mals. Is het nogal vet? Nee, het heeft weinig vet. Is het goed om te bakken? Ja, perfect daarvoor. Goed, dan neem ik daarvan wat. Hoeveel wilt u? 300 gram, graag. Wilt u het in 1 stuk of gesneden? Graag 1 stuk. Helemaal goed. Heeft u ook gehakt? Ja, natuurlijk. Is het vers gemaakt? Ja, van vandaag. Is het gemengd of alleen rund? Alleen rund. Heeft het weinig vet? Ja, het is mager. Dan neem ik daar ook wat van. Hoeveel? 200 gram. Wilt u het fijn of grof? Fijn, alstublieft. In orde. Heeft u ook worstjes? Ja, verschillende soorten. Zijn ze mild? Ja, ze zijn mild. Zijn ze al gegaard? Nee, ze zijn rauw. Goed, dan neem ik er 2. Wilt u ze vacuüm? Ja, graag. Moet ik alles samen inpakken? Ja, graag. Of liever apart? Samen is oké. Nog iets anders? Nee, dat is alles. Wilt u nog tips voor de bereiding? Ja, graag. Voor de kip raad ik de pan aan. Met olie of boter? Het beste met wat olie. Hoe lang moet ik bakken? Ongeveer 5 tot 7 minuten per kant. Moet ik het kruiden? Ja, zout en peper zijn genoeg. En het rundvlees? Het rundvlees kort heet aanbraden. Hoe lang ongeveer? 2 tot 3 minuten per kant. Dan blijft het mals? Ja, precies. Moet het rusten? Ja, een paar minuten na het bakken. En het gehakt? Dat goed doorbakken en dan pas groenten erbij. Alles in 1 pan. Ja, dat kan. Hebben de worstjes lang nodig? Nee, 10 minuten in de pan is genoeg. Met lage hitte? Ja, middelhoge hitte is goed. Dank u voor de tips. Graag gedaan. Dan weet ik genoeg. Succes met koken. Dank u. Fijne dag. U ook. Een gesprek op de drankafdeling. Pardon, waar vind ik hier water? Het water staat hier in het schap. Is er plat en bruisend water? Ja, links plat, rechts met bubbels. Welk water wordt vaak gekocht? Het platte water in de blauwe fles. Is dat een groot of klein pakket? Dat is een pak van 6. Dan neem ik dat. Wilt u ook sap? Ja, welke sap is populair? De sinaasappelsap zonder suiker. Is die vers of uit concentraat? Hij is uit concentraat. Heeft u ook appelsap? Ja, hier vooraan in het schap. Helder of troebel? Beide, de troebele is wat zoeter. Dan neem ik de troebele. Koopt u ook frisdrank? Soms is er cola zonder suiker. Ja, deze fles hier. Is hij koel? Nee, de gekoelde staan daarachter. Goed om te weten. Wilt u bier of wijn? Vandaag niet, dank u. Heeft u nog iets te drinken nodig? Nee, dit is genoeg. Dan wens ik u fijne boodschappen. Dank u voor de hulp. Graag gedaan. Een gesprek bij huishoudartikelen. Sorry, kunt u me helpen? Ja, graag. Wat zoekt u? Ik zoek tandpasta. De tandpasta staat hier in het schap. Welke tandpasta is goed voor gevoelige tanden? Deze tandpasta is voor gevoelige tanden.
Is hij ook voor dagelijks gebruik? Ja, hij is voor elke dag. Heeft hij een sterke smaak? Nee, hij smaakt vrij mild. Dat is goed. Heb ik een speciale tandpasta nodig? Nee, deze is voldoende. Dan neem ik hem. Heel goed. Ik zoek ook shampoo Voor welk haar? voor droog haar. Deze shampoo is voor droog haar. Is het voor mannen of vrouwen? Het is voor iedereen geschikt. Maakt hij het haar zacht? Ja, het verzorgt het haar goed. Kun je het elke dag gebruiken? Ja, dat is geen probleem. Is er ook conditioner erbij? Ja, de bijpassende conditioner staat ernaast. Maakt de conditioner het haar zwaar? Nee, hij is heel licht. Goed, dan neem ik beide. Prima. Heeft u nog iets nodig? Ja, ik zoek douchegel. De douchegel is hier vooraan. Welke ruikt fris? Deze ruikt naar citroen. Ruikt hij sterk? Nee, eerder subtiel. Is hij voor mannen en vrouwen? Ja, hij is voor iedereen. Dan neem ik hem. Heel goed. Ik heb ook wasmiddel nodig. Voor gekleurde of witte was? Voor gekleurde was. Dit wasmiddel is voor gekleurde kleding. Beschermt het de kleuren? Ja, de kleuren blijven mooi. Reinigt het goed? Ja, het reinigt grondig. Is het er ook in klein? Ja, hier is een kleine verpakking. Perfect. Wilt u ook wasverzachter? Nee, dank u. Wilt u nog schoonmaakmiddel? Ja, voor de keuken. Deze reiniger is voor oppervlakken. Kun je hem elke dag gebruiken? Ja, hij is mild. Ruikt hij sterk? Nee, maar heel licht. Dat is goed. Heeft u nog iets voor de badkamer nodig? Nee, dat heb ik al. Dan heeft u nu alles. Ja, dank voor de hulp. Graag gedaan. Dan ga ik nu naar de kassa. Succes met het winkelen. Dank u, fijne dag verder. U ook. Een gesprek bij de kassa? Sorry, is deze kassa nog open? Ja, deze kassa is open. Kan ik hier pinnen? Ja, binnen kan. Ook contactloos. Ja, contactloos is prima. Heeft u een klantenkaart? Nee, die heb ik niet. Heeft u alles gevonden? Ja, ik heb alles gevonden. Wilt u een tas? Ja, graag een kleine tas. Moet ik de bon printen? Ja, graag de bon. Heeft u statiegeldflessen bij zich? Nee, vandaag niet. Wilt u de kassabon digitaal? Nee, ik wil papier. Is dat alles? Ja, dat is alles. Dan ga ik verder. Dank u. Dat is €12,50. Ik betaal met PIN. Houd de pas voor. Oké, een moment. De betaling is gelukt. Top, dank u. Wilt u de boodschappen inpakken? Ja, ik pak zelf in. Geen probleem. Sorry, waar is de uitgang? Rechts achter u. Heel erg bedankt. Een fijne dag verder. Dank u, hetzelfde.